kindercupjes, dat zit met mijn grandpet wijn. Overweegwal, maar koolblazen, daarachter de binnenbrug, er waren bijen zwaard gegooid. En dankzij de medewerkers, dat in die duister ging, wij hadden een warm in de jaren 50. Dit is zo. Mijn andere zus, ik kon gewerkt in de stad. Tot de loes op de kerk ging. Ze zag dat we een socialist. Maar dan zag ik loop nog leven met schoon kapot. En aan de buigen met een kale katholieke kak.